En welkom bij Minecraft. Dit is mijn server. Join het. En Amashi ID is Matjam 123 is de wachtwoord en IP staat er zelfs in de link bij. Ja, de Amashi ID en de wachtwoord ook. En als je joint, dan launch je hier. En dan moet je moet eerst dan dit lezen en dan ga je hier volgen. Dus je hebt de escape. Dus, en dan staat land 1 tot en met 8 hier en dan moet je hier bouwen. Je eigen huis eerst. En dan hier 2 en dan 3 en dan 4 en dan 5. En tot en met 8 moet je je eigen huis daarin bouwen. En dan ja. Dus join het. Join. Alsjeblieft.